Duizenden mensen zien juist op het Ceylon voor de officiële start van Serious Request. Turner Epke Zonderland draaide om 11 uur door van het Glazen House op slot. En daarmee begon een weekend van actie vieren voor de DJ's Giel Belen, Koen Zwijnenberg en Paul Rabbering van 3FM. De komende 6 dagen maakt ze zien jou het non-stop radio voor een goede doel. De Europese Commissie heeft de provincie 10 miljoen om de bouw van een nieuw tielaf te stiepjen met 50 miljoen euro. Dat weer het laatste obstakel voor de subsidie. Maar dit besluit ben ik de bezwieren van Borgen zou handelen. De provincie maakt het ook goed om wanneer bekend wat de oornemer wordt van het project. Naar verwachting wordt in april Takkenmeer uiteenzetten met de bouw. In Frencher is van de morgen een famke slim verwoenen bij een ongeluk. Het famke weer op een fiets en is op het Tjommerwaai onrieden door een auto. De traumahelikopter heeft het famke naar het UMCG in Greenstra gebracht. Hoe de oorzaak van het ongeluk is nog niet bekend. Er had juist een brand west in een wemborkerij om het verwaarder paard in Parageer. Daarbij is een score helemaal verlengd. De oorzaak van de brand is elke dag een oude oliekachel die in de brandvlijn is. Even verder water een flinke knaljet. Daar ben ik je meesken verwoenen rekken. Joen is nog opklaring, dan meer bewolking en wat ruim. Het wordt 3 graden. De zuidwestenwind is vrij krachtig. Morgen droeg waar, de zinnen erbij en het wordt aan 7 graden. De zuidwestenwind is matig onkrachtig.